Philipper Tevis Hopma uit Haas giet doch strog. Ja, ik heb nog een doel dat hier en die heb ik hier net hellen. 21 meter springen. En Rjochter beboet het te zwieren ballonvader. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Het skipveertverkeer kan voor eerst geen gebruik maken van de trogong in de Asserdiek bij Kwammertesoon. Van de morgen riet een vrachtwijn trog de slagboom van de bregen. De bregen kinderen trog net iepen, om te stikken een slagboom vervangen is. Het is nevens Rijkswettensteed net duidelijk waarom de vrachtwijnchauffeur de slagboom oer de holle zegt. De reparaties zullen alle gedachten een tijd worden. Trog het ongeluk ontstierde van de morgen een kwarte file op de Asserdiek. In de rin van de dijk hoe het verkeer werd trorrieden. Wat voor oren jongeren budgetten en je eigen talent ontwikkelen, dat willen Young Leaders in Stellingwerf. Die dacht als enige Friese gemeente mij onder het activeringsproject voor risicovolle jongeren. De nieuwe Young Leaders moesten zelfs ook een activiteit organiseren. Kiyomi is een van de nieuwe Young Leaders. Nadat haar training al rond is, organiseert ze met oren een sportdag voor jongeren in Jesterwoude en een feest. We wouden wel iets doen, zeg maar, gewoon voor de omgeving, zodat er mensen weer wat bij elkaar komen en wel wat te doen is. Want het is niet altijd wat te doen. En van Young Leaders is de bedoeling dat ze een rolmodel binnen voor leeftijdsgenoten, toch? Ja, het zou wel mooi zijn als mensen ons zo zien. Ze hebben het oerlijstig jongeren in het dorpen voorkomen, is ik de bedoeling. Een van de dingen is dat wel, lijkt er eerlijk geweest, maar aan de andere kant het is ik zou dat jongeren in wollen wat. En die willen er ook de opbouwwerkers en de jongerenwerkers nou helpen om zelfstandig dingen te organiseren. En mijn kwam er aan de gang te gaan. En ik hoop dat het wat jongere mensen nou ik in besturen en activiteiten zitten gaan om dat mee te organiseren. De organisatie van de sportdag verroemt goed. Young Leaders zullen de komende tijd meer te zien wijzen in de dorpen. Een ballonvader had net eerlijk west hoe zijn lichaamsgewicht en had daarom een boete gekregen van €7500. De man uit Jiskehuizen vleeg mij een valse medische verklaring. De man ging dochs de loft in, maar wie zwidder dan dat hij zei. Nevens de officier van justitie ging de man meer dan 100 keer met de valse verklaring de loft in. De verdachte zelf zei dat het maar 44 keer wie. Naast de boete had de man ook een werkstraf van 80 uren opleiding gekregen. Jeder kreeg er al een boete om er te leeg vleeg. Intussen is de man afvallen en had er wel een geldige medische verklaring. Philipper Tevis Hopma uit Haas zult dus nog een uur langer trog in met zijn sport. Hopma hoort verlien hierop, maar vindt dat zijn ultieme sprong nog komen mat. De Haaser is ervan uitzoeken dat dat er nog wel in zit. Hij nam in 2018 oude ski op het NK Philipper in Burgum, maar hij stiert ik dit seizoen op een batten. Tevis Hopma uit Haas is intussen 24 hier, maar wil nog één seizoen vlammen. Ja, daarvoor heb ik even een heel even de vrouw moeten. Maar ik heb nog een doel dat hier en die heb ik hier net hellen. 21 meter springen. Naast alle wedstrijden die ik hier wel woont heb, wie dat de grote doel. En het zit er nog in en het kriebelt verschrikkelijk. In 2011 werd er Fries kampioen met 20 meter 83. En dat bleef zijn persoonlijk record zo'n hier lang. Onverleden hier, 20 meter 90 in het heidenskip. En maar de nieuwe kansen in Burgum en Zegveld zou daar wel eens wat bij komen kennen. Het kan altijd krijg beter. Elke vierlepper zal het zussen. En ja, we hebben nu een aantal kansen waar de mogelijkheid tot een goede sprong, vierde sprong, steeds groter is. Burgum, Zegveld waar het NK is. Met kansen waar het krijg wat makkelijker springt. En dat jouwt mij tot de hoop dat die 21 voor mij te beleppen is. Nog één seizoen alles uit de kast. Of wordt Hopma de Heintje Davids van het Leppen? Ik hier van de man Galema een afschietschilderij kregen. Ik zei van, moet ik hem weer inleveren dat ik hem aan het einde van die weg rijd. Maar ik mocht hem horen en dan mag ik zelf bepalen wanneer ik stapje. Bewijt daar on het waar. Hier is Piet Paulusma. Joen en vannacht vrij helder waar. Dus vannacht een temperatuur die weer omgaat naar zo'n 3 of 4 graden. Misschien wat groenfrost, dat spant erom. En de wind uit het noorden, noordoosten waait en die is zwak of matig. Morgen zinnen zo'n 14 graden. Een noordoostenwind, matig. Ja, krijgt 3 en misschien een lichte fjouwer. En dit weer Kijk op Friesland. Je voor meer nieuws op uw website omroepfriesland.nl of in de Omroep app. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.